Right. Ja, mensen, daar zijn we met een bijzondere aflevering van de Block Party. Want de one and only, ik denk de grootste basketbalkenner van Nederland misschien wel. De grootste basketbalkenner talent. Aanstormend basketbalkenner talent. Die zit erbij, Luc. Nou, wat een compliment, joh. Ja. Ja, jij weet altijd zoveel. Nou, dat valt echt wel mee, hoor. Ik doe altijd maar alsof, maar ik speak heel veel. Ja, maar dat doet volgens mij toch iedereen uiteindelijk. Ja. Maar leuk dat je er bent. En we hebben geen Henk, geen Sam, geen Maarten. Het is ook wel eens even lekker, weet je wel. Even gewoon dat we het even goed gaan hebben over basketball insight. In plaats van alleen dat gouden hoer de hele tijd over niks. Maar die komen zeker binnenkort wel weer een keer terug. Nee, want laten we maar gewoon beginnen met waar we het vandaag vooral over gaan hebben. Is namelijk de Nederlandse beker is gespeeld. En dat was een leuke wedstrijd, toch? Jij was erbij. Ja, ik was erbij. En het was eigenlijk alles wat je wilde natuurlijk van zo'n bekerfinale. Het was gewoon spannend. Je had een comeback. Het waren twee teams die ook wel echt wel mooi en goed basketbal lieten zien. Dus wat dat betreft had de wedstrijd niet beter gekund. Nee, misschien overtime, maar dat had voor de NOS misschien weer wat lastiger geweest. Omdat zij weer naar het volgende evenement moesten. Nee, maar ja, ik denk als neutrale fan ben je echt wel verwend met deze wedstrijd. Ja, zeker. En met name dat vierde kwart was natuurlijk sensationeel. Daar zullen we het vooral over hebben. Zwolle speelde eigenlijk volgens mij hartstikke goed. Liep langzaam uit. Bizar speelde een geweldige wedstrijd. En toen in het vierde kwart, wat gebeurt daar eigenlijk allemaal? Hoe was dat voor jou in de zaal? Ja, wat je zag eigenlijk... ten eerste in de zaal... viel het me sowieso op. Het was wel echt weer een stap omhoog voor het basketbal. Hoor. Hoe het allemaal spik en span eruit zag. De sfeer bijna helemaal uitverkocht. Twee zijdes, een rode en een blauwe kant. Ja, dit was wel echt weer een basketbalsfeertje zoals je hem graag wil hebben. Met een leuke halftime show. En we hadden een scherm zowaar waarop je de herhaling kon zien. En dan als het stil lag, had je een kisscam en een karaoke cam. En weet je wat, het was echt wel een beleving dat ik dacht, nou... hier kunnen we weer eventjes op voorborduren. Dit was echt wel nice. Nou, en dan was het de wedstrijd natuurlijk... het hoofdmenu, het hoofdgerecht was natuurlijk top. Maar wat gebeurde er in dat derde kwart? Nou ja, Zwolle kwam voor. Speelde eigenlijk de hele wedstrijd dominant. Had echt wel een goed wedstrijdplan. Ontregelde af en toe met een zoneverdediging. Maar aanvallend stond ze ook gewoon goed te spelen. Met name Terrence Bizar. Maar daar kom ik zo nog wel op terug, denk ik. En dan in het vierde kwart vallen ze een beetje uiteen eigenlijk. Dan gaat Den Bos wel raak schieten. Lee Moore en DJ Fanner. Ja, die knallen ze gewoon achter elkaar erin. En dan zie je toch een beetje vertwijfeling. Zie je ze naar elkaar kijken. Nou ja, dan neemt Jamais wel een time-out. Maar het weet het momentum van Den Bos niet meer echt te breken. En dan is het eigenlijk voor Den Bos erop en erover. Krijgen ze ook, zullen we ook nog zo wel over praten. Wat calls. Her en der tegen Zwolle, mee of tegen. Laat ik zo zeggen, ze vallen niet uit in het voordeel van Zwolle. De calls, wat je er ook van vindt. En dat helpt ook niet om dat momentum van Den Bosch dan te breken. Ja, en dan ook alweer de credits van Den Bosch. Dat ze gewoon blijven spelen de hele wedstrijd door. En nou ja, eigenlijk ondanks dat ze er niet helemaal lekker in zaten. Want in de eerste helft vielen de schoten juist helemaal niet. Moesten ze echt bijblijven vanaf de vrije worplijn. Ja, dan blijven ze gewoon spelen. En uiteindelijk vallen de schoten dan in het vierde kwart wel. En dan wat ik zei, droppen erover. En dan pakken ze gewoon de volgende prijs. De beker. Ja, de eerste van het seizoen voor Den Bosch. Ja, heel netjes. En toch een beetje een struikelend seizoen qua blessures. En ze struikelen eigenlijk overal toch naar de bovenkant van de ranking. En nu zelfs naar de bekerfinale. Ja, om even terug te komen wat je zei. Terrence Bizar, 7 uit 7 field goals. 3 uit 3 drietjes. Die stond echt flink op scherp. En als je kijkt naar de vrije worpen waar je het net over had, het is natuurlijk scorebordjournalistiek, maar het team Zwolle had, als ik het goed zie, 11 uit 18 vrije worpen. En Austin Price had in zijn eentje 11 uit 12 vrije worpen al. En dat is nog buiten de rest van het team. Den Bosch heeft wel flink wat meer op de vrije worplijn gestaan dan Zwolle. Dus daar kun je al vraagtekens bij zetten. Dat kan natuurlijk ook door de speelstijl komen. Hè? Dat Den Bosch gewoon vaker inside het opzoekt. Als de schoten niet vallen. En dat bij Den Bosch niet nodig was. Omdat onder andere Terrence Bizar 3 uit 3 schoot en 7 uit 7.
Dat zou natuurlijk een reden kunnen zijn. Nee, zeker. Ja, dat is. Nou ja, we zullen zo nog even de reacties luisteren. Ook van Erik Braal. Maar nou ja, ik kan alvast verklappen. Braal, die zei. En dat zei hij ook terecht. Van ja, wij bleven gewoon de basket aanvallen. En dan onze speelstijl dwing je natuurlijk ook af. Dat je vaker op de vrije worplijn komt. Dus dat is ook zeker waar. Maar dat was aan de andere kant. Bij Jaumet natuurlijk ook wel een puntje om te maken. Want nou ja. De wedstrijd ging verloren voor Zwolle. En wat er eigenlijk gebeurde was dat hij direct afstormde op Braal om een hand te geven. Het moetje als het ware. En daarna stormde hij direct door naar de arbitrage om nog eventjes te laten weten wat hij ervan vond. Nou, toen daarna ging hij eigenlijk direct door naar de catacombe. Hij moest heel eventjes wachten hoor. En dat heeft hij ook wel gewoon sportief gedaan. Gewoon gewacht en geklapt voor Den Bosch. Maar op het moment dat het kon, liep hij de catacombe in. En dat is begrijpelijk, want de teleurstelling is er ook. Maar toen kon ik hem gelukkig opwachten om heel eventjes een quoteje af te geven. En even wat te vertellen over wat hij vond van de wedstrijd. Maar ook nou ja, wat hij vond van de arbitrage. Ja, laten we daar even naar gaan luisteren. Alles ging goed, alles ging volgens plan. Derde kwart kom je voor. Wat slaat dan om waardoor je uiteindelijk die wedstrijd verliest in de slotfase? We verliezen de focus. We laten te veel open drie, zoals in de laatste kwarten. En dan heb je één scheidsrechtelijke beslissing die in onze nadeel loopt. En ja, dat is jammer. Laat de spelers de wedstrijd beslissen. Dat wil ik zeggen. En gaat dat dan ook om de foutenlast die dan je grote mannen eigenlijk al aan het begin van de wedstrijd oppikken? Ja, kijk. Ze kregen 35-37 vrijworpen vandaag. Wij kregen 17 of 18. En op het einde waren ook contacten in de penetraties. En dan fluiten ze niks meer in voor ons. Dus ja, het is jammer. Het moet consequent zijn, 40 minuten lang. En niet tot in de laatste 5 minuten. En ze maken al hun shotten op het einde. En dat is hun sterkte. We wisten dat. En we hebben dat... 35 minuten kunnen zo houden en jammer genoeg. Maar super fier op mijn ploeg, omdat niemand verwacht een close game vanavond. En we hebben een kans gehad om die wedstrijd te winnen, dus proficiat aan mijn spelers. Nou ja, goed, hij geeft eigenlijk aan wat jij net al mooi zei van tevoren. Ik snap het ook wel dat je als coach... Als je zo'n voorsprong hebt en je gaat, het is toch heel menselijk om in eerste instantie naar externe factoren te gaan kijken om de schuld te geven. Maar ja, ik zou haast willen zeggen, als je ziet hoe Den Bosch ergens 3-4 minuten lang alles erin gooit. Boy van Vliet met 2 goede drives. De 3-punters vielen ineens van buiten. En wat jij misschien niet meekreeg, maar wij als tv-kijker wel... is dat Jaumet dan op een gegeven moment zegt... jongens, zullen we anders even onder de screens door? Of niet onder de screens doorgaan, maar over de screens heen gaan... om ze af te stoppen. Toen kreeg je die 2 calls, hè, die tegen Bizhar met Van der Mars. Waarvan ik denk dat dat een terechte call is om over te klagen. Want dat was... Thomas Van der Mars kwam weer het veld in met 4 fouten... en die ging meteen, weer etten bakken. Maar dat deed hij heel goed, denk ik. Ja, en aan de andere kant, volgens mij was het Dickerson die dat lopende screen zet. Wat ook absoluut een lopend screen was, dat kon je in herhaling goed zien. Maar ik snap dat als je dan al alles tegen hebt, dat je denkt, ja jongens, hey, die Bizhar wordt eruit gefloten. We krijgen daar ineens een charge tegen. Dan negeer je een beetje het feit dat Den Bosch even alles voor elkaar kreeg in, diezelfde paar minuten, toch? Nee, ja, ik snap de frustratie natuurlijk volledig. Want nou ja, het wedstrijdplan werkte gewoon. Ze waren gewoon de bovenliggende partij. Zwolle 2 kwarten, al dan niet misschien 3 kwarten. En dan snap ik de frustratie volledig. Als je dan wat calls tegen krijgt, dan heb je echt het idee dat jou natuurlijk het volste onrecht wordt aangedaan. Ja, maar ja, ik snap het wel. Want je leeft hier zo naartoe en dan... Ja, dan krijg je inderdaad die discutabele calls tegen. Maar ja... Ja, weet je, je gaat altijd wat calls krijgen die je liever anders had gezien. Ik laat aan de kenners van de regelboekjes zelf even over of dat terechte calls waren. Maar ja, het ging er uiteindelijk wel over. Ja, je hoorde het zojuist. Ja, hij was niet de enige hoor, die het erover had, wat ik, nou ja...
Ik sprak daarna eventjes met Bizar, die natuurlijk, ja, nou, ik zeg het ook volgens mij gelijk tegen hem, een beer van een wedstrijd speelde. 17 Absoluut. Punten, je zei het net al, 7 op 7. Ja, gewoon de beste man bij Zwolle. En hij was ook, nou ja, het was de reden dat de Pachter hem natuurlijk weer ging opzoeken en Van de Mars. Omdat ze wisten van als we hem eruit krijgen, dan scheelt dat een slok op een borrel. Nou, maar ik vroeg hem dus ook eventjes wat hij van de wedstrijd vond en of hij, nou ja, ergens een beetje blij was met zijn eigen prestatie. Al is dat natuurlijk wel heel lastig net na een verloren bekerfinale. Hey, ja, je speelt echt beer van de wedstrijd, staat lekker erin. Alles gaat volgens plan. En dan toch komen ze in derde kwart terug en erop en erover. Ja. Hoe is dit zo gekomen? Ja, dat doet pijn natuurlijk. Maar ja, ik denk dat wij een goede wedstrijd hebben gespeeld. Ik denk dat we echt trots kunnen zijn op wat we hebben, hoe we vandaag hebben gespeeld. Ja, dat is... ik weet niet. Het is gewoon vervelend. Ik denk dat ze het laatste kwart beginnen ze alles raak te schieten. En wij vallen een beetje uit elkaar. Ik denk, ja... Ik val eerst uit met 5 fouten, daarna Noah. En vanaf daar zie je gewoon dat... En hun schieten alle schoten raak. Dat zie je gewoon, ja. Er zit ook wel redelijk verschil in vrije worpen. Je coach gaf net al aan van, nou ja, we krijgen niet de consequentie van de calls mee over de hele wedstrijd. Voelt het ook zo een beetje voor jou, ook omdat je met 5 fouten eruit bent gegaan? Ik denk dat het, ik hou er nooit van om de scheidsrechter schuld te geven, zei ik net ook al. Maar ik denk dat ze vandaag wel Mark op de wedstrijd hebben gelaten. Ja. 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 En tot in hoeverre reken je dat dan, zeg maar, de ploeg aan dat je verliest? Of zeg je nou, het is ook een beetje buiten onze schuld omgegaan? Ah, nee, het is, kijk, iedereen maakt fouten, daar niet van weg. En het kan allemaal gebeuren. Maar ik denk dat wij vandaag de betere ploeg waren. En dat blijf ik gewoon zeggen. Ik denk ook als ik terug ga kijken zo meteen, denk ik gewoon dat wij de betere ploeg waren. En je kan niet de schuld geven aan iemand anders. Jij hebt het gewoon, wij hadden het gewoon in onze handen. We stonden 12 volgens mij voor, of 13 stonden we voor. En dat geef je gewoon weg. Ja. Dat kan met of buiten onze invloed of met onze invloed. Het is, we geven het gewoon weg en daar moeten we gewoon bij houden. Ja, nu een minuutje na de wedstrijd, maar kan je ook een beetje... Je hebt zelf ook een best wel goede wedstrijd gespeeld. Kan je er nog een beetje blij over zijn? Ja, ik ben natuurlijk, wat ik al zei, ik ben trots op hoe ik heb gespeeld en hoe het team heeft gespeeld. Want nogmaals, we hebben echt een goede wedstrijd gespeeld. Maar ja, als je het toch uiteindelijk niet wint, dan maakt het niet heel veel uit wat je, hoeveel je scoort of hoeveel je doet. Maar ja, het belangrijkste is dat we die beker mee naar huis zouden nemen. Dat hebben we niet gedaan. Ja, nou, ik heb ik vind het weer zo typisch Terrence Bizar. Ik heb hem toen geïnterviewd met die Orange Scrimmage vorige zomer. Het is zo'n sympathieke, leuke kerel die ook nog eens waanzinnig goed kan basketballen. Heeft ook een vlog, dus mocht je dit luisteren of kijken en denken, nou, die Terrence Bizar, daar wil ik meer van weten. Check even zijn vlog. Hartstikke leuk. Krijg je ook wat inside info over hoe het is om een Nederlandse basketballer te zijn. Ja, maar hier hij houdt zich groot, maar de teleurstelling drijft er natuurlijk vanaf. Want als je het moet hebben over de potentie van je team in plaats van het resultaat van je team, dan zijn er bepaalde dingen niet goed gegaan natuurlijk. Heel logisch. En het is, je moet bedenken, je hebt net de prijsuitreiking gezien van de tegenstander. En dan komt er een of andere snotneus met de microfoon onder je neus. Ja. Basketball en het talent van Nederland. Nee, geitje. Ik hou het liever op snotneus. Maar het is knap dat hij dan toch nog wel zo'n volwassen antwoord gewoon weet te formeren. Want ja, wat ik al zei, ik snap die teleurstelling gewoon volledig. Het is hem natuurlijk ook hartstikke gegund om dan wel een keer een prijs te pakken met Zwolle, die voor de 7e keer op rij de bekerfinale verliezen. Of niet op rij, maar nou ja, de 7e keer dat ze in de bekerfinale staan en hem ook weer verliezen. Ja. Nee, zonde. En zeker nu, dit jaar hadden we natuurlijk ook, kijk, Leiden Heroes, dat zijn de absolute toppers in Nederland. Dat waren er 3, dat was Donar. Nou, die hebben zich ondanks een faillissement toch redelijk goed staande weten te houden. Maar ik dacht eigenlijk dit seizoen dat Feyenoord en Zwolle over Donar heen zouden gaan en zich zouden een soort top 4 zouden vormen met Feyenoord een wat moeilijk seizoen. Ja, Zwolle komt toch heel ver in met alles. Maar dan net dat laatste stukje. Ze waren 3 kwarten lang waren ze de bekerwinnaar. En dan in 3-4 minuten tijd. Niet geholpen qua flow door de scheidsrechters of door de calls. Al dan niet terecht, maar dat hielp de flow niet. Ja, daar komen ze niet uit. En ik moet zeggen, in de wedstrijd zelf vond ik Bizar. Ook toen hij eruit gefloten was. Of tenminste, toen hij zijn 5e fout had gemaakt.
positief, bleef zijn team steunen, stond aan te moedigen, was actief in de time-out. Hij ging niet zitten sikke neuren achter op het achterste stoeltje en met een handdoek over zijn hoofd. Hij bleef betrokken, hij bleef professioneel. Maar ja, dan is zo'n jongen en zo'n team gun je natuurlijk ook een keer een succes. Dus dat is jammer voor Bizar. En ik ben heel benieuwd naar zijn volgende vlog. Of daar hoe hij dan reageert op deze finale. Maar leuk dat hij al jou te woord stond. Ook heel netjes. Maar laten we eens gaan kijken naar dat andere team. Dat eigenlijk de winnaars, van de wedstrijd speelde. Ja, precies. We hebben wel eens beschuldigingen gekregen toen. Nou, ik ben alweer kwijt wie het was. Ik weet dat Bal het was. Bal Feyenoord, geloof ik. Dat we het hele tijd hadden over... Oh ja, dat we het dan over de verliezende ploeg. Ja, maar precies. We moeten eigenlijk hebben over hoe goed Den Bosch het deed, hè? Precies, ja. In dit geval is dat zeker voor het vierde kwart. Daar pakten ze zich goed terug. Want er zat ook nog even een schot van... hoe heet die jongen? Paardenkopf? Pagenkopf. Aan het eind. Dat is, die schoot ook even gewetenloos nog een drietje erin... om het nog even spannend te houden. Ja. Maar Den Bosch, die lieten zien dat ze over een goede eindsprint beschikten. En dan zo'n wedstrijd toch op basis van talent eigenlijk kunnen omdraaien. Ja, kijk, Den Bosch is natuurlijk, als zij geen blessureleed hadden gehad, waren zij torenhoog favoriet. En nu zijn ze wel weer redelijk fit en zijn ze dan een beetje favoriet. Al vinden ze dat zelf niet, maar ik denk dat een grote deel van Nederland toch wel ziet aan de kwaliteit aan spelers. Zeker als ze fit zijn, dan ben je gewoon favoriet in Nederland. Zo eerlijk moeten we ook wel weer zijn. Maar ja, kijk... wat ik al eerder zei, zij hebben gewoon de hele wedstrijd gewoon wel blijven spelen en bleven gewoon in dat kielzog hangen. Want dat is dan ook belangrijk. Hè? Zij zijn met 12 achtergekomen. En nou ja, om eventjes een leuke woordspeling erin te gooien. Landstede kon de hammer, they couldn't put the hammer down. En dat is ook wel mede omdat Den Bosch zich ook niet brak op zo'n moment. Hè? Want je kan ook natuurlijk dan een beetje hero ball gaan spelen. Moeilijke opties gaan zoeken. Geforceerd proberen terug te komen in de wedstrijd. Maar als je dan blijft zoeken naar die hoge percentage schoten. En uiteindelijk gaan die dan vallen. En die vallen dan ook. En ook de minder hoge percentage schoten vielen op een gegeven moment bij Den Bosch. Ja, dan kom je gewoon met rassenscheid dichterbij. En dan heb je momenten precies op het juiste moment. En dan pak je de wedstrijd over. En dan win je hem gewoon. Maar ook coach Erik Braal sprak ik heel eventjes na de wedstrijd. En die gaf wel toe dat hij niet geschrokken was. Maar die zei wel van... er is werk aan de winkel, maar ik ben heel blij met de overwinning. Allereerst gefeliciteerd met de eerste prijs van dit seizoen. Voelt die lekker? Uiteraard. Als je in een finale staat, dan wil je hem winnen. En de eerste helft speelden wij absoluut niet goed. En Zwolle duidelijk beter. En gelukkig kunnen we dat omdraaien. En weer ons basketbal laten zien. Agressiever spelen, verdedigend, aanvallend. Maar... ook nog wel wat werk aan de winkel. Ja, want ik hoorde het je net even zeggen van we zijn een beetje gewaarschuwd. Dus geschrokken is misschien net iets te veel. Maar hoe kijk je dan inderdaad naar zo'n eerste helft? En toont het wat aan dat je toch wel weer het aanpassingsvermogen hebt om in de tweede wedstrijd wel die wedstrijd naar je toe te trekken? Tweede helft, ja. Zeker, dat is één. We hebben natuurlijk een ervaren team. Die weten wat er voor nodig is. Dat helpt enorm in dit soort wedstrijden. Dat die niet panikeren en het opgeven. Maar ik moest wel een begin derde kwart een time-out nemen. Om wel even te zeggen van 12 punten achter. We blijven gewoon geweldig spelen. Want dit is, we staan erbij alsof we de wedstrijd al verloren hebben. Dus we gaan nu wel even knop omzetten en gaan. In ons team, we hebben heel veel blessures gehad. Er zit bepaalde instabiliteit nog steeds in. En dat is heel logisch, omdat er jongens aan het terugkomen zijn van blessures. Daar kun je niet altijd alles van verwachten nog. Ook niet die stabiliteit. Maar als we die stabiliteit gaan krijgen, dan zijn we een heel goed team. En dat zag je vandaag ook. Dus het is een beetje twee gezichten. Ja, als de schoten begon te vallen, dan gaat het wel lopen. Ja. Maar in de eerste helft, die schoten niet ook de... Maar daar blijf je in de wedstrijd door vrije worpen. En daar staat nog wel een verschil. En coach van de tegenpartij had er nog wel het een en ander over te zeggen, zojuist. Hoe kijk jij daarnaar? Ja, ik vond dat we de basket goed aanvullen. Ik kijk niet naar wat de andere... Ik kijk heel weinig naar de andere team. Ik probeer mijn eigen team te coachen en niet te veel bezig zijn met de scheidsrechters. Ik vond dat we het basket aanvielen en daarvoor. En dat zeker in de tweede helft goed deden. Hè, dus dat het ook veel agressiviteit opleverde voor ons. Dat hielp onze mindset ook, hè, want we veranderen het momentum daardoor.
En ik kan me voorstellen dat als je teleurgesteld bent, dat je dan zoekt naar oorzaken. En ik denk dat, ik geef hem alle credit, want eerste helft waren zij veel beter dan wij. Ja, mooi zo'n, kijk, het is altijd makkelijk praten als je gewonnen hebt, hè. Van, dat je dan al het begrip en sympathie hebt voor de reactie van je tegenstander. Maar hij heeft natuurlijk ook ergens een punt. En Erik Brouw is een hele ervaren coach, die al heel lang meegaat in het Nederlands basketbal en al heel wat successen geboekt heeft. Er weer eentje aan toe kan voegen. En hij vat het ook als een ervaren professionele coach samen in deze quote. Dus dat heb je er mooi uitgekregen. En ook mooi dat hij dan toch ergens toegeeft van ja, ik stond ook even met geknepen billetjes hoor, langs de kant. Maar dan trekken ze hem toch gewoon puur op kwaliteit en tactiek trekken ze hem binnen. Want zij zien ook natuurlijk dat bijvoorbeeld in dat vierde kwart als die drie punten valt, dat Zwolle die ruimte ook geeft. En omdat ze onder dat screen doorgaan. En dat ze daar dus kansen hebben. Boy van Vliet, zoals ik al zei, twee keer knap naar binnen. En ook echt moeilijke ballen om af te maken. Die deed dat ook heel netjes. Ja. Dus niks dan lof voor Den Bosch die... laten we ook niet vergeten dat Den Bosch veel rumoer heeft de laatste weken. Hè? Er is natuurlijk een technisch directeur opgestapt. Ja. Of tenminste, die heeft aangekondigd dat hij niet voor lange termijn zit. Maar dat hij naar, wat is het? Ben ik het even kwijt? Kortrijksbeurs. Ja. Kortrijk heen gaat. Stefan van Wessel is natuurlijk de maatschappij ingegaan. Dus het is daar echt wel onrustig. En alle ogen zijn altijd... Henk is hier ook ineens niet meer? Nee. Dat heeft er overigens niks mee te maken. Wij hebben geen enkele intel informatie. Behalve dat Henk zei... jongens, ik denk niet dat ik bij deze podcast ga aansluiten. Hij had ook iets anders. Want dat is belangenverstrengeling. Nou, dat is heel professioneel, Henk. Maar dus het is rumoerig bij Den Bosch op operationeel niveau. Het is onrustig in het begin van de wedstrijd en dan toch trekken ze hem binnen en dan zie je dan zie je wat je al zegt, als ze niet geblesseerd zijn, dan zie je de kwaliteiten van zo'n ploeg, hè? Ja. En ook trouwens, dat die credits moeten we ook wel geven aan toch weer Boy van Vliet, hoor, die sowieso echt een fantastisch seizoen staat te spelen en nu dus ook op een groot moment in de finale. Nou ja, ik weet niet hoeveel assisten heb jij me schetsje voor je, maar hij had er weer een mandje vol van assist deze wedstrijd. 1 steal, 5 assists, 5 rebounds, wel defensief. Hij schoot 5 uit 6 tweetjes, 5 uit 6 tweetjes. Geen drie punters, dus hij is een van die spelers die vooral de basket opzoekt. Maar gewoon een allround statsheet voor een guard. En dat zegt natuurlijk niet heel veel over zijn totale impact die hij als guard heeft. Nou, hij maakt gewoon de juiste keuzes telkens. En weet dan ook de juiste mensen te vinden. Dat zei hij zelf ook eigenlijk direct na de wedstrijd. Van ja, wij bleven gewoon de juiste opties zoeken. En op die manier hebben we die wedstrijd weten om te draaien. Dat is eigenlijk wat hij direct na afloop zei. Hey, gefeliciteerd met de eerste prijs van dit seizoen. Maar vertel eens even, je staat in het derde kwart, sta je dan met 12 voor. Je kijkt op de wedstrijdklok en wat denk je dan? En wat ga je dan aanpassen om dan toch die wedstrijd binnen te slepen? We staan met 12 voor, zei je? Hallo, achter. 12 achter. Ja, ja, okay. Ik heb net al zoveel gezegd tegen andere mensen. We moeten het vertrouwen blijven hebben in ons team. En we hebben het vertrouwen gehouden in ons team deze wedstrijd. We weten dat zo'n wedstrijd alle kanten op kan gaan. Tijdens het eerste kwart, tweede kwart, derde kwart. Maar als je dan weet dat je met ontzettend ervaren spelers speelt, dan blijf je gefocust en dan kan alles gebeuren. Ook, ja, het was niet ideaal, we wilden natuurlijk niet achterkomen in de eerste, of tenminste op 12 punten. Ja. Maar ja, je moet wel dan terugvechten en dan, als je dat doet, dan is dit mogelijk. Je coach gaf net wel de credits aan Landstede en hoe zij speelden de eerste helft. Had jij dat ook een beetje, dat je dacht van wacht eens even, want jullie waren het favoriet, ging je deze wedstrijd in. Maar ja, ze kwamen toch wel heel goed uit de startblokken. Inderdaad, credits naar Landstede, maar ik denk niet dat wij... per se favoriet zijn, dat kan je altijd zeggen, maar het is één wedstrijd en Landstede speelt ontzettend goed. Ze hebben goede spelers, ze maken schoten in de eerste helft vooral. Daar moeten wij mee om leren gaan. En ze gaan uiteindelijk maken ze een fantastisch schot om in de buzzer om de rust in te gaan. Ja, dat is natuurlijk vervelend, maar dat zijn wel de schoten die wij op dat moment wel liefst weggeven. Het was gewoon een contested shot bij Gito, supergoede defense, ja, dan wordt het lastig. Of tenminste, als ze die maken, ja, dan... Denk ik dat we daarmee moeten leven en vertrouwen moeten hebben in de tweede helft. En in de tweede helft beginnen de schoten wel te vallen, maar na dat derde kwart. En dan ga je er overheen. Maar dan toch die slotfase. Je staat met een puntje achter met 2 minuten te gaan.
Naar wie ga je dan? Naar wie ga je op zoek? Zeg maar, naar wat voor scores ga je dan op zoek? Precies dezelfde schoten die we altijd proberen te creëren. Open schot op een gegeven moment. Pick and rolletje. Wide open schot van Robert in de corner. Of een lay-up als het maar hoge percentages zijn. En dan heb je het over drie punters die redelijk open zijn. Lay-ups. Ja, dat is natuurlijk niet altijd mogelijk. Maar dat is wel wat we willen creëren. En ja, natuurlijk als iemand lekker in de wedstrijd zit, dan probeer je hem net iets wat meer op te zoeken. Sharon staat er lekker in. Hij is goed met het creëren van fouten. En ik zeg wel, zoals ik zei, iedereen heeft zijn steentje bijgedragen. Blij met de eerste prijs? Ja, en dat is ook wat ik net al tegen anderen heb gezegd. Dit is de eerste prijs en er is still a lot of basketball left to be played. Laten we het zo zeggen. En wij willen meer. Dus, en meer is? Nou ja, we weten dat we nog een aantal hele leuke wedstrijden in de B-Next die eraan zitten te komen. Maar ja, daarna speel je voor de Nederlandse playoffs, voor de Nederlandse beker en dan de B-Next beker. Dus stap voor stap natuurlijk, wedstrijd bij wedstrijd. We blijven vechten. Boy van Vliet, ja, geweldig. Mooi Nederlands talent die ook de aansluiting heeft gevonden natuurlijk bij het Nederlands team. In ieder geval in voorselecties, et cetera. Ja, zo'n jongen, hè, dat is toch echt een klassiek voorbeeld van hoe je in Nederland als niet 2 meter lange speler ook gewoon een hele belangrijke rol bij een topteam kan spelen. In de B-Next in ieder geval. Hè. We hebben Kaije van der Vuurst eerder gehad, die via Oostende nu succesvol is in Spanje. Dus er zijn echt wel routekaarten voor dit soort guard talenten om via B-Next en via de topteams in Nederland-België misschien nogal een volgende stap te gaan maken. Ja. Zie jij Boy dat doen? Hij valt een beetje in dezelfde categorie misschien wel nu als Marijn Ververs ook en Terrence Bieshaar. In de zin dat zij Nederlandse spelers zijn, dragende spelers, belangrijke spelers in de Nederlandse competitie. En dan is het een beetje zoeken naar wat is de juiste volgende stap. Ze zitten ook allebei, of alle drie eigenlijk in dezelfde leeftijdscategorie tussen de 25 en de 28. Wat is dan de juiste stap om te maken? Zelf zou ik zeggen, zoek het op in middenmotor, misschien in Duitsland. Maar ook daar, voordat je dan weer daar geaard bent. En dat is echt wel een stapje omhoog in niveau. Je gaat niet in het eerste jaar gelijk de starplayer zijn zoals ze dat nu zijn. Dus je hebt gewoon weer 1-2 seizoenen nodig. En nou, ik weet dat Henk dit altijd beaamt. Die zegt altijd, teken voor 2 jaar. Omdat je gewoon de tijd nodig hebt om binnen een ploeg een beetje gewend te raken en uiteindelijk weer de volgende stap te kunnen zetten. Als je kijkt naar bijvoorbeeld de loopbaan van Bieshaar, die scheurde zijn kruisband af in Oostenrijk, gerevalideerd toen, opgepikt door Feyenoord, daar is een goed seizoen gedraaid, stapje omhoog naar Zwolle, nu daar toch wel een van de dragende spelers. Ja, en dan is het ook voor hem een beetje zoeken naar wat zou dan een volgende stap zijn. En datzelfde heeft ook wel een Boy van Vliet en ook in die zin Marijn Ververs, die gewoon nu tot de beste spelers in de competitie behoren. Dat kan je echt wel stellen. Sowieso tot de beste Nederlanders /Belgen, die ineens één nationaliteit zijn geworden, maar daarover straks meer. Ja, precies. Goed bruggetje. Ja, dat is lastig om. Die weg is nog niet echt mooi vrijgemaakt. Kaije van der Vuurst de Vries was natuurlijk zo'n groot talent. Die kon in één keer de stap naar de ACB maken. Maar dat is denk ik wel heel uitzonderlijk, die stap. Nee, zeker, zeker. ACB is natuurlijk echt top van de wereld. En dus dat is heel knap van hem. En ook dat hij daar aard. Je ziet hem groeien daar in het seizoen. Dus chapeau voor wederom goed product van de locomotiefopleiding, zullen we zeggen. Ja. Vergeet ook Thijs de Ridder trouwens niet. Die heeft dezelfde stap gemaakt natuurlijk. Ja, zeker. Maar goed, je zei het al. Thijs de Ridder en Kaije van der Vuurst komen vanaf volgend jaar uit hetzelfde land. Want wij lazen in of all places, want dat is schijnbaar een heel goed communicatiekanaal voor de B-Next League. dat is omstandigheden. Maar in de Leeuwarden Courant, na de overwinning van Leeuwarden van het weekend op Kortrijk. Knappe overwinning trouwens voor Leeuwarden.
Vincent van Sliedrecht, shout-out, hè, want die jongen staat er ook een partij te knokken voor zijn ploeg. Daar lazen we dat de B-Next League, dat het zo goed als door is als er nog even de clubs erop stemmen. Maar dat we volgend jaar inderdaad de 20 ploegencompetitie hebben, waar we het vorige podcast ook uitgebreid over gehad hebben. Maar ook dat Nederlands-Belgische spelers gezien worden als homegrown. Als, ja. We zijn weer, ik roep het elke podcast, we zijn weer het oude Bourgondië. We zijn er één. Ja, dit is pas een tussenstap naar complete samensmelting, ja. Dus, ja. De sport leidt de weg. Ja, goed. Wij zijn misschien wel overtuigd, maar de FIBA natuurlijk niet. Dus, ja, nee, dat is... Wat, ook met de tickets naar voor Europese toernooien moeten we nog steeds gescheiden zijn. Dus ik snap ergens wel de overweging om te kiezen voor, nou ja, om het makkelijk te maken. Nederlanders en Belgen hebben één nationaliteit en die tellen voor homegrown. Maar als jij ZZ-leider bent, dan kan je wel een België-team hebben die je heel fijn en goed vindt. Maar die telt voor de FIBA volgens mij wel nog gewoon als buitenlandse speler en niet als homegrown. Dus dat wordt nog wel interessant hoe dat dan getackled gaat worden. Maar ook, dan krijg je straks ook het verschil tussen Leiden die dan wel bijvoorbeeld Europees speelt, of zeg eens wat, Antwerpen die Europees speelt. Maar bijvoorbeeld Kortrijk, waar de salarissen misschien wat hoger liggen dan, noem eens wat, Weert, Joost United, Leeuwarden. Oh, ja. Ja. Die kunnen dan gewoon de Nederlandse spelers naar hun kant trekken. En dan spelen ze geen Europees. En dan, wat blijft er dan voor Nederlanders over in Nederland? Dus ja. Het is wel een gegeven dat in België de salarissen hoger liggen. Dus dat wordt wel een interessant spel. Ja, zeker. Nou, daarom zei... En dat werd niet door iedereen even goed geïnterpreteerd, had ik het idee. Maar daarom zei Henk, toen we het hier de vorige keer over hadden, zei natuurlijk al dat hij hoopt dat de criteria hoger, de voorwaarden hoger komen te liggen. Zodat ook in Nederland spelers meer krijgen dan een veredelde stagevergoeding, zoals hij dat noemde. Dus hij nam het daarin op voor de Nederlanders en voor de Nederlandse salarissen bij de Nederlandse ploegen. Om deze reden. Buiten het feit dat je mensen die hard voor je werken in principe niet met een fooie moet wegsturen. Kijk, het zijn ook de omstandigheden. Niet elke club is in staat om budgetten neer te leggen, begrotingen neer te leggen die 12 man van levensonderhoud kunnen voorzien. Maar goed, als je een professionele competitie wil, dan zijn dat de pijnscheuten waar je doorheen moet. En dat is natuurlijk heel zuur voor ploegen die nu ambitieus zijn, die nu de B-Next kunnen spelen, die daardoor publiek hebben, die daardoor mooie ploegen over de vloer krijgen, die daardoor een jeugdopleiding kunnen faciliteren hoop op een plek in die B-Next, wellicht via hun eigen club. Dus dat heeft hele grote consequenties. En ik gok dat nog wel wat trauma en pijnen gaat veroorzaken her en der in basketballand. Ook in België zal daar misschien wel een paar klappen vallen. Maar wat ik daar nog wel op wil zeggen is, nu is de situatie misschien zo met de FIBA, maar je weet natuurlijk niet hoe dat na de zomer is. Als de B-Next en de ploegen van de B-Next goed onderhandelen, misschien bepaalde rapporten condities kunnen laten zien van hey, dit is waar we naartoe willen, dit is hoe we groeien als FIBA, als jullie mee willen denken. Wellicht komt daar dan ineens een andere situatie uit, want FIBA is natuurlijk ook niet helemaal gebeiteld in steen en die kunnen ook gewoon meebewegen als ze de potentie zien, denk ik. Zeker. Maar nee, dat is koffiedik kijken. Ja, als je dat obstakel uit de weg kan halen van homegrown players in Europese competitieverband, ja, dan heb je dat natuurlijk al uit de weg. Maar ja, om nog even door te gaan op het punt van Henk, van spelers moeten meer gaan verdienen. Je kent een handvol spelers in de promotiedivisie of die gestopt zijn, die zoiets hadden van ja, ik ga voor mijn maatschappelijke carrière, want ja, ik hou hier gewoon niet heel veel aan over. Wat ook logisch is. Ja, kijk, als jij 18, 19, 20, 21 bent, je doet nog een studie naast, prima. Maar ja, zodra jij gewoon huur moet gaan betalen en echt wel wat moet gaan opbouwen, dan houdt het gewoon heel snel op. En dan zijn er niet zoveel spelers die gewoon brood op plank kunnen krijgen door het spel. Dus ja, het hoort bij de groeipijn die je hebt als je dit project aangaat met de B-Next League en Nederlands-Belgisch basketbal naar hoger plan wil trekken. Hoort dit erbij dat op een gegeven moment moet je gewoon als club professionaliseren, zowel in de organisatie als ook in de salarisbudgetten. Want anders blijf je natuurlijk
nou ja, op het niveau steken waar je zit, / zat. Dus als je die ambitie hebt om groter te worden, denk ik ook wel dat je meer eisen moet gaan stellen inderdaad aan de salarissen, maar ook aan de professionalisering van je club. Ja, eens. En dan kaatsen we hem van club weer terug naar bond en organisatie. Ja. Want nu zijn het dan sprake van 20 ploegen. Dus iedereen mag meedoen. Maar wellicht een seizoen later vallen er 2 of misschien wel 4, dat is nog niet duidelijk, ploegen af met degradatie. Dat denk je, oh ja, dat is, maar dan ga je gewoon een divisie laag spelen. Ja, maar waar is dat dan? Is dat in Nederland de promo of wordt daar iets nieuws voor bedacht? Is dat in België de topklasse of de tweede klasse, zoals die daar genoemd wordt? En dan kun je ook van die klasses weer terug in de B-Next. En zo, ja, hoe ga je het verschil tussen bier in de rust in de promodivisie, bij wijze van spreken, en de toch wel redelijk professionele tweede klasse in België. Misschien kun jij daar iets meer over vertellen, over het verschil tussen, want speel je promo of eerste divisie? Nee, ik speel geen promo. Ik speel nog eentje daaronder, ja. Dus in Nederland heet dat een eerste divisie, maar dat is dan het derde niveau van Nederland, als je de B-Next als eerste niveau ziet. Ja, nou, dan speel je nog steeds 5 niveaus hoger dan ik. 4 of 3. Ja, het valt mee. Ja, maar anyway, komt niet vertel. Komt niet door mij hoor. Dat komt vooral door het team waar ik me heb ingeschreven. Dat, maar goed. Wat je zegt, dat is wel zo. Want het verschil op het tweede niveau in Nederland is echt wel groot met het tweede niveau in België. Als je kijkt naar clubs op het Belgische tweede niveau, Gembo, weet ik toevallig. Ja, dat zijn gewoon eigenlijk al semi-professionele clubs waar gewoon echt wel publiek op afkomt. En waar spelers ook gewoon wat verdienen. En dat zie je in Nederland eigenlijk amper tot niet. Vroeger was het wel zo bij bepaalde clubs. Ik weet nog wel Urk en Red Giants in een goede jaren kregen nog wel wat. Locomotief wint nu een aantal jaar de promo, maar dat is eigenlijk gewoon omdat het een vriendenteam is wat gewoon heel goed is. Laten we heel eerlijk zijn, ze spelen gewoon al 100 jaar samen en ze zijn gewoon heel goed. En een aantal van die spelers kunnen op individueel niveau echt wel de eredivisie aan, maar die kiezen dus voor een maatschappelijke carrière. En daarom winnen ze het tweede niveau nu al weet ik voor hoeveel jaar op rij. En zo is het ook meer teams op het tweede niveau in Nederland. Ja, dat zijn eigenlijk gewoon verkapte vriendenteams. Die wel heel goed kunnen basketballen hoor. Maar van enige professionaliteit mag je echt niet spreken. Dus dan is die stap om uiteindelijk te maken naar B-Next is heel moeilijk. Maar dit is wel zover ik een beetje meekrijg, ook de bedoeling uiteindelijk dat de B-Next alleen maar ploegen gaat toelaten die aan het rijpen zijn op het tweede niveau, ofwel in Nederland ofwel in België. En ik snap heel goed die gedachte als je kijkt naar Kortrijk Spurs, die dat dus heeft gedaan, maar ook in Nederland. Joost United heeft dat ook gedaan. Een aantal jaar in de promo en toen wat spelers meegenomen. Maar dat is wel echt wel een hele moeilijke stap om te maken, omdat dat tweede niveau in Nederland gewoon, ja, wat ik zeg, spelers hoppen ook van club naar club in de buurt. Als ze hun team degradeert, ja, dan gaan ze gewoon weer naar de volgende, schrijven ze daarin. Ja, bij de ene club betaal je ook nog contributie en bij de andere niet. Ja, en dan kijk je naar België. Wat ik zeg, dat is gewoon echt wel semi-professioneel. Dus die stap om vanaf de Belgische tweede klasse te maken naar de B-Next zal waarschijnlijk een stuk kleiner zijn dan in Nederland. En daar moet ook nog wel, denk ik, goed over nagedacht worden wat dan de bedoeling is. En ook meer samenwerking weer met de Nederlandse Basketbalbond. Want uiteindelijk wordt die competitie weer geregeld door de Nederlandse Basketbalbond. En die moeten dan ook meegaan in die professionaliseringsslag. Ja, precies. Dus, en daaruit komt natuurlijk weer, en dan gaan we echt een doos van Pandora opentrekken. En daaruit volgt natuurlijk automatisch dat je dan dus ook moet gaan nadenken over de breedte sport, de talententeams, de constructie voor je jeugd, nationale teams, waar ik in de wandelgangen ook nog wel eens wat gedonder over hoor. Dus weet je wel, kijk, daar weet ik te weinig van om nu allerlei brute uitspraken te gaan doen. Maar dat vereist, weet je wel, het heeft zo'n, wat je in de economie niet hebt, zo'n trickle-down effect. Ja. Dat heb je bij zoiets natuurlijk wel. Want goed, en dat is ook goed, want hopelijk zorgt dat ergens voor een soort lawine van
niveaustijging naar uiteindelijk Western Stars onder 12-1 toe, bij wijze van. Of misschien lokale, want vroeger, ik weet dat mijn broertje nog in regio West teams heeft gespeeld. Als opmars naar uiteindelijk oranje selectie onder 16, die dan net niet gehaald heeft. Maar ik hoor nooit meer wat over die constructies, weet je. Ik weet niet eens of het nog bestaat. Nee, die constructie bestaat al een jaar of 10 denk ik niet meer. Inderdaad, dat je eerst bij regio selectie deed dan mee. Ja. Dus volgens mij, jij zit dan in het Westland, dus dan val je denk ik onder regio Rotterdam of Den Haag. Ja. Goed, ik zat dan regio Utrecht en inderdaad werd je dan geselecteerd, dan ging je naar Rayon West en dan zat je in het Rayon West team en dan speelde je tegen alle andere rayons. Ja, die constructie bestaat niet meer. Volgens mij, want ook in die tijd had je geen eredivisies, hè? Dus je speelde toen nog gewoon rayon competitie en als je dan uit je rayon competitie als winnaar kwam, dan ging je door naar het NK. Ja, maar nu heb je gewoon eredivisies vanaf de U12 en U14. Dus in principe als je die wedstrijden gaat kijken, en je kan het ook gewoon nu een beetje in de app zien, al zegt scoren is natuurlijk niet alles, maar wel een hoop, wie talentvol is. Dus die constructie bestaat niet meer. Maar wat je zegt, uiteindelijk gaat, inderdaad, als je dan die stap gaat maken naar 18 teams, dan moet dat wel zijn weerklank vinden in de breedte van het basketbal. En dat gaat uiteindelijk wel die groeipijnen opleveren. Want je gaat hogere eisen moeten stellen. Ja, het gaat 100% gaat het voor wrijving zorgen. Maar ik denk dat je uiteindelijk wel doorheen moet. Ja, zie het echt als groeipijn. Ik denk dat dat de beste metafoor is. Maar wel ook wel oog houden voor dat je doel niet voorbij schiet. Want ik kan me ook goed voorstellen dat je dan volledig bent gefixeerd op 18 teams en dan niet meer nadenkt, maar wat moet er eigenlijk daaronder gebeuren? Meer ledenwerven, ik wil wat, noem eens wat breeds. Maar gewoon, veel meer bij. Kader en ik weet nu al dat er een scenario gaat ontstaan dat vriendenteam, kijk, ik ben Westland Stars, wij spelen tegen Loco 4, mijn team, die staan bovenaan, want Loco schrijft dat soort teams vaak net een competitie te laag in. We hebben van ze gewonnen thuis, wil ik even genoteerd hebben hier, we hebben ze zagrijnig terug naar Rijswijk gestuurd, maar anyway, dan zul je zien dat zo'n vriendenteam als Locomotief dan weer de promo wint, dan vervolgens in een situatie komt dat ze zeggen, nu moeten jullie B-Next spelen, want jullie zijn gepromoveerd, bij wijze van. En dat ze dan denken, jezus, dan doen we dat maar, of niet. Maar goed, weet je krijgt natuurlijk hele vreemde situaties. Het lijkt me wel heel grappig om een één team te hebben in de B-Next die daar helemaal niet wil zijn. En die dan per ongeluk ook nog wedstrijden wint en zo. Dat lijkt me wel, dat zou ik dan wel weer grappig vinden. En dat zou ook wel weer een mooi Nederlands verhaal zijn. Maar goed, dat gaat natuurlijk nooit gebeuren. Laten we vooral even kijken naar wat wel gebeurt en wat realistisch is. En dan denk ik dat we dat redelijk mooi samengevat hebben. Ja. Ik vind het ook grappig dat we elke 2 weken als we een podcast doen, dat we weer een klein beetje informatie meer hebben over deze situatie. Dus ik ben benieuwd waar dat dan ergens in de zomer eindigt. Of we dan het hele plaatje hebben. Of, En dan luister je 10 afleveringen geleden terug, zeg maar. Dan denk je een beetje soort tijdmachine van, toen dachten we dat nog. Toen hadden we alleen nog maar die informatie. Ik wil het niet vergelijken met corona, maar het is een beetje zoals we dat met corona deden. Zeg maar. Dat we steeds meer leerden en dachten, dit heeft dit soort consequenties. En dan betekent, Maar goed, anyway, basketball is iets positiever dan corona, maar ik hoop wel dat iedereen ermee besmet raakt. Mooi. Super. Volgens mij hebben we het redelijk goed samengevat allemaal. En wil ik jou vooral bedanken voor de fantastische quotes die je voor ons daar helemaal vrijwillig bent gaan, tenminste, ik weet niet of je dat wist, maar dat is vrijwillig, bent gaan halen bij de bekerfinale. Dus heel erg bedankt voor je inzet en expertise. Ik vond het een heel leuk gesprek. Ik heb weer een hoop geleerd vandaag. Ja. Ik zit even te denken. Misschien voordat we nog boze mensen uit Weert of Leeuwarden krijgen. Gefeliciteerd Weert en Leeuwarden met jullie eerste overwinning in de Elite Zilver. Maar daar gaan we het nog later veel meer over hebben. Over zeker, de klasse van Weert en Leeuwarden. Zeker niet vergeten.
Ik weet nu al dat we comment krijgen uit Weert van iemand die zegt... Ja, ze hebben het meer over locomotief dan over bal. maar goed, nee, een grapje Weert, grapje. Kom op, hè. Dat moet je ook een beetje tegen kunnen. Dat is ook een beetje de stijl van de podcast. Nee, maar je hebt gelijk. Mooie Nederlandse overwinningen in het B-Next weekend. Dus daar gaan we het volgende keer zeker weer over hebben. Luc, bedankt. En bedankt voor het luisteren ook. Bedankt voor het kijken. En we zijn er snel weer. Ciao.